Vandaag gaan we jullie laten zien hoe je een bericht op Facebook kan uitsturen naar een bepaalde doelgroep. Dit kan door een bericht te targeten. Het eerste wat je moet doen is zorgen dat de optie targeting aanstaat voor je pagina. Hiervoor moet je beheerder zijn van je pagina en naar instellingen gaan. Als de instellingen geladen zijn, blijf je hier op de pagina algemeen en kies je de derde optie doelgroepopties en privacy van bericht. Deze optie moet je aanvinken en natuurlijk de wijzigingen opslaan. Dan ga je terug naar je pagina en ga je een berichtje schrijven. Als je nu hier klikt, zie je dat er hier een doelwit symbooltje verschenen is. Stel een nieuwsoverzicht doelgroep in voor dit bericht. Dus we schrijven een berichtje. De leiding geniet ook van de kerstvakantie. Denken jullie eraan dat er zondagmiddag geen activiteit is? Dit is een bericht wat bedoeld is voor ouders. En het is niet zo nuttig als het in de startpagina van je leden verschijnt. Dus kan je ervoor kiezen om hier een doelgroep in te stellen op basis van leeftijd. En het is voor ouders, dus laten we kiezen vanaf 26 jaar. Als je nu op plaatsen klikt, verschijnt dit bericht op de startpagina van mensen die tot de doelgroep behoren. Dus mensen tussen de 26 en 65 jaar oud. Dit is handig om ouders te bereiken, maar bijvoorbeeld ook als je een fuif wil promoten en dit enkel wil doen bijvoorbeeld voor mensen vanaf 16 jaar. Dit bericht verschijnt dan in de startpagina van die mensen, maar als mensen op je pagina komen kijken, zien ze dat bericht staan. Dus als een 13-jarige gaat het bericht van de fuif met deze instellingen niet in zijn startpagina krijgen, maar als hij op je pagina komt kijken, ziet hij het bericht wel staan. Maar in het algemeen zijn er weinig mensen die rechtstreeks op je pagina gaan kijken, dus is dat niet zo'n probleem. Maar zoals je net gezien hebt, kan je ook andere doelgroepen kiezen dan leeftijd. Bijvoorbeeld geslacht. En dat is wel een leuke om iets mee te doen. Bijvoorbeeld voor Valentijn kan je een verschillend bericht maken voor mannen of voor vrouwen. En zo kan je met die doelgroep een beetje spelen. En je kan ook verschillende doelgroepen combineren. Bijvoorbeeld leeftijd en geslacht. Dus bijvoorbeeld alleen naar mannen tussen de 18 en 20. Bijvoorbeeld als dat om een of andere reden interessant is. En zo kan je daar dus mee spelen en kijk eens wat je ermee kan doen.